Dit is het Tialf dat je kent van tv. Ouladend mijn enthousiast publiek. En dit is het Tialf voor de B-groep. Familie op de tribune en vierders leeg. Ja, het is wel heel jammer, maar ja, de rest is zelf nog makken vorige week. Dus het is een eigen schuld een beetje dat je hier staat. Alleen nog, ja, de wist het wel went, ries je vaker. En de wist dat het een belangrijke wedstrijd is, dus die spanning is er wel. Het is jammer dat het net vol zit, alleen nog, ja, het is niks aan het doen. Thijsje Oenema van de Jouwer presteerde bij de World Cup in Berlijn min en moet nu starten in die B-groep. En dat is geen pretje. Het doel is dus om weer in de A-groep te komen. Maar het gaat heel goed die eerste dag. Dat zucht de familie ik. Ja, dit wie weer net een goeie niet. En, ja, 400 meter die net ran. Vanaf het begin aan wie het al hakkelien en ik kwam die moment in mijn slag, het weer helemaal niks. Hè. Ja, het is heel erg balen, maar ja, de kerst er helemaal niks aan de wand. Het is gebeurd. En de kerst, als er voor lang bij stil blijft staan, dan we zelf echt net beter van. Dus we moeten zo snel mogelijk weer blikken op morgen, hoe moeilijk dat het weer is. Omdat ze toch in een holle neemt, omdat het al een paar keer wat minder gaat. Maar ja, dan moet ik gewoon weer verder. En dan is het even naaipraten met Hart en Mem. Letter op het dag is de 400 meter in de A-groep. Dat rint van Marianne Timmer dus dramatisch aan. Haar seizoen is voorbij. Oh, daar gaat de Chinezen. Timmer ook. Timmer gaat mee. Oh nee toch. Een hele harde klap is dit. Ronald Mulder van de ploeg van Jan Ikema presteert top. Hij krijgt aansluiting bij de echte vrouwtop. En 35.07, nieuw persoonlijk record. Al hier commotie dus in de A-groep. Sneutermorgen is de familie Oenema er alweer betiid bij. Ze houden de moed erin. Hartstikke spannend en nou ja, we moeten houden. Wij hebben net in de hand, staat zelf in de hand dus. Maar ik heb er wel vertrouwen in. En dat is terugte. Thijsje het de gong erin. Ze riet 38,87 en wordt tweede van de B-groep. Mem is blied. Een hele opluchting, want ja, het is al heel spannend. En als het dan nou shows dat ze er toch weer is, hè, want dat zie je er iedere keer hoe het net echt. En dat het dan nou toch weer wol, nou, dat is wel heel fijn voor haar. Ja. De blond voor Mem? Ja, nou wel een keer weer, ja. Het lang duren, maar nou het is eigenlijk de blond. Als je in de A-groep start, maar als je midden start, dan kerst weer kwalificatie halen en dat soort dingen. Dus dat, en je kerst in kwalificatie halen. En dat is heel belangrijk, maar het eigen op worst nog Olympische Spelen rieden. Dat was toch? Ja, dat vind ik wel van nou, dat wil ik wel heel graag. Dus ja, dan moest kwalificatie halen, in top 12. En dan moest in de A-groep starten. Dus dat is heel belangrijk om dat te halen. Wat betekent het eigenlijk voor het gezin, een topsporter in een huis? Het is meestal heel erg leuk, maar het is soms ik wel eens lastig, ja. Ja, want je moet er toch er wel rekening mee horen. Met bepaalde dingen, met eten wel en met het ritme van de dag ik wel. Dus ja, maar meestal is het gewoon heel erg leuk. De A-groep is nou dus een feit. Wat is het volgende doel? Echt elk weekend steeds harder en harder proberen te gaan. Wel laat in reis? Nou, weet ik net. Ik hoop wel een stuk harder dan nog wat ik goed liet zien. En er zit zeker ruimte voor verbetering in. Maar ja, bij de Grains Light, het wiest hopelijk nooit. En hoop is altijd een hegenkerst. Dus voor mij hoeft er geen Grains te wezen. De man die van het weekend in Grijzen opzocht, wie is Sven Kramer. Hij kwam in actie met een griepkoenderleden. Hij won de 5 kilometer in de race tegen Bukko, zijn grote rivaal. Ziek of net ziek, de rest won. Dus als er niet de baas is, dan was het win ik. Ja, nee, natuurlijk. Oor steekt net aan de start. En, ik start altijd er een komers is. En nou, die is denk ik altijd wel. En, ja, ik wil net het initiatief nemen. Ik wacht tot de laatste 3 ronden en het slag. Is er ooit zo'n spannende rit rieden eigenlijk? Ah, het is wel een tierlijn. En ach ja, ik wil eens leuk voor het publiek, toch? Nou, dat wie het zeker. En dat er hem echt net lekker viel, dat is wel duidelijk.